Janne Wietske de Vries is de lijstdoeker van de Partij van de Arbeid voor de komende Statenverkiezings. Lutz Jacobi bleef in de Tweede Kamer voor de PvdA. Jacobi helle 48% van de stem en verlierde daarmee van deputaire de Vries, die op 52% kwam. De tweede kandidaat, Roel de Jong, speelde geen rol in het stem door de PvdA-leden. De uitvaart van reetrieder Jeen van den Berg is komende Tuesday in Tialf. De tjenst vindt plak in de Elfsteden Lounge. Van den Berg verstoor haar onderwaarzie op 86-jarige leeftijd. Seizoen wie al een skoft min. De reetrieder werd bekend toen er in 1954 de Alversterre-tocht won. Hij is de laatste Frieske winnaar van de tocht. Het college van BMW van Spellingelaan heeft Toonsje de Jong een motie van wantrouwen en libben, die we inzinnen tot de oppositie. De partijen vinden dat het college volle meer en beter iep niet van zaken jammert hoe de problemen bij de bouw van Schouwborg de Lawaai. De oppositie kwam 3 stemmen te kwad. Joen en vannacht opklarings, 12 graden en de zuidwestenwind is krachtig onthut. Morgen zinneskien, kans op een buiken. Het wordt 18 graden bij een matige zuidenwind.